En Harry Hazen. Wat zal ik nou doen? Beste bisten of... Nee, leven bisten. Hier is jouw thee, koninghert. Koninghert, zullen wij Jood wat dwaan mijn verrassingen? Ja, dat wij wat leuks bedenken. Van elkaar, hè? Ik ga geen tijd voor verrassingen, Harry. Oh, maar verrassingen binnen zo fijn en fleurig, ja. Ja, nou? Ik wist nog even met mijn werk. Hè. Drok. Ah, jammer. Wacht eens even. Ik bedenk voor mijn eigen verrassing. Ja. Hoe dan? Nou, zo dan. Ja. Oh, mijn eigen verrassing. Wat ben ik toch slim en doek. Zo fijn en vlug. Best wel goed in het bos. Ik ga naar de bakker en ik zei tegen hem... jou moet wat kiezen zonder dat ik weet wat het is. Want dan is het een echte verrassing voor mezelf. En toen kreeg ik dit dwaske. Oh, wat ha ik dat toch goed bedacht. Oh, zo lekker. Ja, zo. Oh, het is voor wat een lieds dwaske. Dus een liedske pakje. Nou ja, dat hindert niet. Nee. Zo. En nou ken ik naar Boetenta. Dan ren ik een rondje. En ik vergeet gewoon dat er wat op tafel staat. En dan kom ik weerom. En dan... ja. Wat goed bedacht, Harry Hassen. Harry? Ach, wat is het al let. Harry? Ja, ik ga honger en ik ga nog zo'n... Harry? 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 Harry, we... Ach. Hé. Dat is Sandwaske van de bakker. Dit is mijn verrassing vanzelfs. Ach, wat is het een goeie, grappige leukert, hè? Die Harry toch. Oh, ik nog wel een gebakje met karamel. Lekker, ja. Krammelen. Nou had ik nog niet voor Harry bedacht vanzelfs.
En dan kom ik weer om en dan... Snotte Raasje. Maar waar is mijn verrassing bleun? Oh, wacht. Ik doe mijn eren dicht. En dan doe ik ze weer open. En dan is het wasken is er wel weg. Nee. Maar het wasken is echt voort. Oh. Isabella de Hin. Waar is het wasken van de bakker bleun? Ik zit je te sliepen, ja? Maar het wie mijn verrassing. Ja, sa zuster, ik wil uit, ja. Dat is toch een verrassing, onhaast. Hè? Wat? Hè? Ja, doe dorst, dat er stier wordt. En dat wie dus net sa. Dus, verrassing! Dat is net een verrassing. Een verrassing is leuk. Of net dan? Wat is een verrassing? Wat is een verrassing? Harry! Ja, ik kom al. Wat is een verrassing? Wat is een verrassing? Nou, ik vind een verrassing is leuk. Jezus, Koninghert, een verrassing. Dat is toch een... Huh? Nou, Jezus. Koninghert? Tadaa! Verrassing! Huh? Ja, voor mij. Is dat helemaal van mij? Ja, Harry. Helemaal voor mij, hè? Wat een echte, mooie en heerlijke verrassing. Oh, dank u wel, Koninghert. Oh, ja. Ja, nou, alsjeblieft, Harry, hè? Ja. Ja, nou, hier is echt zo'n lekker karamelltaartje van mij. Hè? Ja, dus. Oh, maar zo fijn en heerlijk. Oh, ja. Oh, ja. Zus Harry. Mij kijk wel een stukje. Oké, vooruit, ja. Oh, zo lekker, ja. Een echte verrassing. Heerlijk. Extra grut, hè? Ja, fleurig en fijn. Lekker, hè? Oh, ja, ja, wist.